Dit is een SBG promo. Ik ben hier bij het Bijbelgenootschap. Ik pak een Bijbel om met u te lezen. Ik lees u voor uit het Oude Testament. Bereshit bara Elohim et hashamayim wa et haaretz. En u vraagt zich af wat ik daarnet heb voorgelezen. Dat is Genesis 1, vers 1 uit de Hebreeuwse Bijbel. Maar zou het niet mooi zijn wanneer u uw Bijbel kon lezen in die taal die u het beste verstaat? Het Surinaams Bijbelgenootschap is al jaren bezig om dat mogelijk te maken. Het Nieuwe Testament is bijvoorbeeld nu beschikbaar in het Okaans. Het is beschikbaar in het Saramakaans. En het is beschikbaar in het Sernami, Hindustani. Maar de Bijbel bestaat niet alleen uit het Nieuwe Testament. De Bijbel bestaat uit het Oude en het Nieuwe Testament. In het Surinaams, Javaans, Sranatongo en Nederlands hebben ze al volledige Bijbels. Maar we hebben nog steeds hier in Suriname talen en taalgroepen waar we nog niet een volledige Bijbel hebben. En dat kan niet zo zijn. Het zou toch mooi zijn wanneer de mensen in hun eigen taal de grote daden van God in het Oude Testament zouden kunnen lezen. Dat ze konden lezen over de uittocht uit Egypte toen God op een machtige manier zijn volk heeft verlost uit Egypte. Of het verhaal dat ik altijd zo mooi vind van de Filistijnen en de ark van God. Dat die Filistijnen de ark van God hebben gebracht in hun tempel. En dan komen ze de volgende dag en daar lag hun God op de grond. Zou het niet mooi zijn wanneer de mensen in het Saramakaans en in het Okaans en in het Sarnami ook die verhalen zouden kunnen lezen in hun eigen taal. Of over de grootheid van God in het boek Jesaja, waar we zien dat hij verheven is boven alles en allen. Het Bijbelgenootschap is op dit moment bezig om de Bijbel te vertalen in die talen. Het Oude Testament in Saramakaans, in Okaans en in Sernami, Hindustani. Maar weet u wat ook zo mooi is? Tegenwoordig kunnen we de Bijbel lezen vanuit onze telefoon. Maar tegenwoordig is het ook mogelijk om naar de Bijbel te luisteren vanuit wat men noemt een proclaimer. Dat is die teksten, misschien kan die persoon niet goed lezen of misschien niet eens lezen. Maar die persoon hoeft dan niet verstoken te zijn van het woord van God. Die persoon kan ook het woord van God in de eigen taal horen vanuit zo'n proclaimer. Het Bijbelgenootschap wil dan de tekst van de Bijbel beschikbaar maken aan de mensen in de eigen taal. Doei. यीशु बेथलेहम में पैदा भइल और उ शहर यूदया के देहात में है. Dat is toch mooi, dat is Sernami. वहाँ के राजा के Ik kan dat verstaan, ik kan dat horen. तब ओकरे बाद कुछ बुद्धिमान. Geliefde, mag ik u vragen om partner te worden in dit werk, in dit mooie werk van het Bijbelgenootschap. Om het woord van God aan de Surinamers te geven in de taal die ze het beste verstaan. Ik wil u vragen om een bijdrage te geven aan dit werk. Een financiële bijdrage. U weet, als u toch beslist om iets te doen, om iets te geven, geef u iets royaals. Ik moet denken aan het verhaal van een 5 SRD en een 10 SRD en een 20 SRD en een 100 SRD die samen in onze centrale bank waren. En na verloop van tijd kwamen ze weer bij elkaar, allemaal verlept van alles en nog wat. En dus ze vroegen elkaar, hey, waar ben jij geweest? Wel, die 100 SRD zegt, wel, ik ben geweest in casino's en hotels. En de 50 SRD die vertelde ook zulke mooie verhalen. En toen kwam er ook nog een 1 SRD was er en ze vroegen, waar ben jij geweest? Hij zegt, wel, ik ben naar kerk geweest en christelijke activiteiten. Geliefde, het is niet erg. U mag ook groot geven. Geef u voor het werk van het Surinaams Bijbelgenootschap. Ik ben Franklin Diabini.
En ik vind dat bijzonder dat u naar me hebt willen luisteren en dat u ook mijn advies wil opvolgen. Geef aan het werk van het Surinaams Bijbelgenootschap. God zegen. Lees, leef en geef de Bijbel. Het Surinaams Bijbelgenootschap.